Ik zal de proef op een som nemen. Wat heeft die band in hun lunchbakjes? Nou, ik in ieder geval iets zoens bij me. Ze gaan wel goed, hè, de sausijzenbroodjes en de waste broodjes, of nee? En is dat het meest verkochte nou, of nee? Een kader is of is dat wel? Ja, ja. Maar die mandarijnen, die bedoel lezen. Hebben we geprobeerd, fruit gratis. Ja, en toen? Nou, het gaat bijna net. Of ze gooit in de prullenbak of ze kunnen met gooien in de kantine. Oké. Ja, wat dat mag ik net. Dus dat project is mislukt. Dat is mislukt, ja. Een mandarijntje erbij, of nee? Dat is net zo van een mandarijn. Oké. Hij stond ballentromke bij die? Nee, nee. Nee? Nee. Dat kepenstier ik gewoon. Nee. Hij is wel ontbeten dan? Nee, ik kies gewoon thuis. Ja, hij is van de morgen wel Ja, om jou film. Ik ga treien voor jou een stukje ballen bij me. Oké, en hij is er nog heel op? Ja. Oké. Bist u wel eens ziek of net? Ja. Ja, hè? Ja. Dus hij is weinig weerstand? Ja. Oké. En wat is je favoriete drankje? Red Bull. Ik kom even voor de ballenbakje check. Witte chocoladepasta. Witte chocoladepasta. Ja. Hij is van de morgen wel lekker ontbeten of net? Ja, ik heb een cracker aan. Een crackertje? Ja, lekker. Dus daar is het fruit. Ja. Hoeveel stiks fruit is er per dag? Meestal 3. En helst je wat uit de automaat? Ja, drinken. Ja, wat helst eruit dan? Cola. Ik heb straks van Jim een lekkere sop maken van bloemkool. Hoort je van bloemkool? Nee, echt vies. Oh. Ik dacht juist nu de maar bloemkool eten. Kom hier eens eventjes. Dan wie is net zo van de bloemkool. Maar dan woest het wat bebier je zouden. Ah, nee, Pak het maar. Dit is echt fucking lekker. Ja, lekker. Lekker hè? Ja. Nou, neem het ervan.